Bernd Klaverboer maakt het jong naar alle gedachten zijn debuut voor Jong Oranje. De keeper van SC Heerenveen is oproepen voor de wedstrijd in Jong Slovenië. Die wedstrijd is in het Kooistadion in Ljouwert. En dus maakt het een 29-jarige Ketlikker een oranje debuut in het stadion van de rivaal. Ik weet net helemaal wat ik daarvan moet vinden. Nee. Lauwer op een hoopplak. Ja. Lauwe gewoon het Avalense stadion. Ja, absoluut. Over alles behalve. Maar goed. En meer mooi nice voor sportclub Heerenveen. Pavel Bogniewicz is nog een jaar waarom op de voetbalveld. De verdediger heeft een zware knibbelblessure. Deze week maakte hij zijn rentree in een oefenwedstrijd in Almere City. Heerenveen won die wedstrijd met 3-2. Opvallend detail, Bogniewicz maakt een eigen goal. Een mooie overwinning voor Danny Noppert. De darter van de Jouwer won op de Grand Slam van Michael van Gerwen. Noppert maakt het wandel terug naar de kwartfinale. Tegenstander is de Duitser Lucas Wenig. In het Interland weekend is er gewoon geen betellen voetbal. Maar Sportclub Cambuur speelt het altijd wel. Dat doen ze in Oelis met voetbalboom KNVB. Cambuur zullen bezitten bij FC Eindhoven. Hoe komt Cambuur uit de strijd in Eindhoven? Dat en volle meer bepraten we manje vanzelfs weer in de sportkast van Omroep Friesland. Speciale gast is Heerenveen-trainer Robin Veldman. Tjen dus. Ontzag hier deze Omroep Friesland Sportflits. Graag tot de volgende flits.